Goedenavond en welkom bij deze uitzending van Kulturu TV. Ja, u ziet hem al in beeld zitten, Cibrano Piqué, de eerste helemaal uit onverwacht Bossé Condré. Nou, op social media gaat er een foto rond. Cibrano Piqué vs Joggy. En daarom hebben we hem vandaag in de uitzending. En we gaan nog over veel meer actuele zaken praten. Maar die foto, Fawaka, Igor na VHP? Dus, laat me vastgroeten. Goedenavond, bonsoir, buenas noches, bon noche. Dus ik wil helemaal over die foto praten. Weet je waarom? Dit zijn foto's die ik gewend ben te maken. Omdat ik als Surinamer, ik ben zo opgevoed. Ik ben zo opgegroeid, zo voed ik mijn kinderen op en zo leer ik mijn omgeving ook omgaan. Dat we als Surinamers altijd nooit onderscheid hebben gemaakt. Niet je etniciteit, niet je geloof, niks. Toch? Suriname is een uniek land. We hebben bijna in geen enkel land een synagoge die naast een moskee staat. Dat hebben we aan de Keizerstraat. Dus er zijn een paar unieke dingen die we in Suriname hebben. En dit is het unieke van Suriname. Gewoon een foto met een Surinamer van een andere etniciteit. Oké, nou niet alleen van een andere etniciteit, ook van een andere politieke partij? Nee, het is geen andere politieke partij. Want op dit moment telt politieke partij niet toch. De verkiezingen zijn al voorbij en ik denk niet dat mensen nu al bezig zijn zich te focussen op de komende verkiezingen. Dan weten we niet wanneer ze komen. Want ze kunnen eerder komen, misschien ook nooit meer. Weet je, dus op dit moment ben ik niet gefocust op een politieke partij. Ik ben niet bezig met een politieke partijkeuze. Dit is gewoon puur de weg die ik ben ingeslagen nu en dat is de weg van ondernemers. Toch? En dat probeer ik veel jongeren te stimuleren. Want ieder wil focussen van Lantiroko. Iedereen bij me, vaka, is het wel Lantiroko goed? Ieder abab toch, is het wel Lantiroko, met dat ik sanang nooit nog veranderen. Met dat na oma denki die zie, ik sanang nooit nog veranderen. Walamala wan gualanti, de wan loroko tijdens verkiezingen, je hebt legi de partij. Dat toba je hebt legi de partij, bedriegsma, misleidersma. Dat partij dat ko aan de macht, dat we legi desma door het akwo zit sangide dan ik zo'n city. Weet je? Dus mij eigenlijk focus aan dat. Ik wil het anders denkende Suriname, die wil ik nu tentoonstellen. Ja, ik begrijp wat je vertelt. Maar toch is niet vreemd dat mensen opkijken, want jompo gewoon toelees ik ba. Het kan zijn dat we hier jaren bij jompo. Trouwens, kijk je vijf masra iwa jari was maar tegen de wansani. Trouwens, kijk je met mij iwa wiki was maar tegen de wansani. Het gaat om een politieke partij. Ik mag gaan naar welke politieke partij van Suriname ik wil. Dat vind ik hoor. En wanneer ik dat ook wil, dat is democratie toch? Dus voor mij, ook al wil ik vandaag weg van de ABOP, bij de VHP morgen. Jij moet doen wat jij moet doen. Maar je nanga jogi na mati? Hey, mi nanga jogi nooit no bij de mati. Mi nanga jogi na Sranam Brada. Weet je? Mi nanga jogi no de boom. Ik heb niet eens een nummer, hij niet eens mijn nummer. Une miti. Toch, dus minanga yogi nooit anomati en uno de mati toe. Minanga yogi naartoe Sranam Brada. Punt. Hij is van de VHP, dat weten we. Ik ben van de ABOP, want dat is mijn voorkeurpartij. Ik ben nergens gegaan. Wist niet ik afstand, maar ik ben nergens geweest. Dus ABOP is voor mij nog steeds mijn voorkeurspartij. Maar dat wil niet zeggen Vishimina yogi. Migo puur go suku a passie voor ondernemen. Oh, dus je gaat zaken met yogi doen? Niet met yogi. Ik weet precies bij wie ik voorbeelden moet nemen als ik bepaalde dingen wil doen. Toch? If me wan koti wiri, dan ik wan Marlon Rosenblad gogoluku fai setentori, me go na Brian Tuur gogoluku fai setentori. Sabi toch Japan tu kapper pe me gogoluku tak eno de mais me kan leer voor de man disi. Toch? If me wan leer bori, dan me ga wan malek van boy Floran en dat pe baga de malek reggae, me go reggae maar dat pe go leer bori. Sabi toch dus na sami wan leri, na baga dat me waka. No de mi interesse de in ondernemen. En dat me want stimuleer de jongeren vooral voor Fabrunse Karabirti baka ontwikkelingsbuurten. Toch de jongeren voor de ontwikkelingsbuurten, uno mek no een politieke partij horen voor de gek. Want na feite alla juru wala malay wan lantiroko, dat de partij ook kon kiezen tak etoko aan de macht, dat we zit wel lantiroko gi. Maar lantiroko aan dat opuri uit de probleem. Want if je lukus mij protesteer, na lanti mij protesteer.
Zelden je hier het ondernemers protesteren. Toch? Terwijl we protesteren, we staan de ondernemers die gewoon rustig is. In tegendeel, dat mij verdient op UNO, zij protesteren. Dus lanti sani, hij mooi kool roka lanti, maar eerlijk gezegd, give me lanti roko, you know, een moderne slaaf. Want na lanti mij klagen. Ik ben luku lanti roko, dat mij luku een verpleegkundig personeel. Mij luku de leerkrachten. De eerste groep gisa mi de bereid voor feti, omdat die misaptak in een kondre ontwikkeling ne kon zonder scholing. Toch? En als je bevolking op ontwikkeling en op scholing, dat je hem tak over tak vooruit gaat. Misaptak if je bevolking nog gezond. Dat walo sikisiki ma wa abi, walo malegri ma walo ma sa. Is dat ook dus gezondheidszorg naar de eerste sani sa e vorm wa libisma godoro. Bijvoorbeeld in de politiek, alle de maar stuk voor stuk zas doen dat in de DNA, in de regering, hun allemaal hebben van scholing genoten. Hun allemaal hebben ook gezondheidszorg gekregen. Maar nu dat ze daar zitten, maken ze zich niet meer druk met scholing en gezondheidszorg. Want termas doen dat bij de zo'n bepaalde status en de bepaalde mogelijkheden, waardoor hun kinderen nu in het buitenland gaan studeren. Termas gaan doen een check-up. De mij vreemd wat buitenland naar hier gezin, waardoor dat interesse de echt zijn betreft de bevolking. Zelfs bij voertuigen moet je kijken toch, luku karwa minister gimi of een directeur gimi, zij rijden een Toyota sa plata. Allemaal daar loopt toe. Omdat de man dat de man neemt de druk aan de passie. Alla regering in dit rakondre er een limousine sa plata mooi. Ja de man is spanning aan limousine de mij suku heiwagi, omdat de man saptak de no mek de druk aan de passie. Teesi passe meki, im saptak wa mone meki. Dus pe minanga yo applaudisseer gi regering mi wanu tawi kere. Tei minanga yo applaudisseer ai regering disi mek passie mek broki mek so brief me. Regering dis mek money. Eerste san zijn dat doe inaf applaudisseer want daarom mek des don dape. Maar te apassi omeki. Apassi na 80 kilometer nomo. Dem saptaka begroting omeki voor een passie voor 25 kilometer. Dan kan dat passie ben meki binnen 60 mon. De moment kwam begroting voor 18 mon. Sabi toch dus na samone kapkapo de steeds weer mangayu de mij horen voor gek. Daarom ik met taki fukan begrijp eigenlijk fa asan ewaka insranang probeer om ondernemer te worden. Probeer om zoveel mogelijk ook erbij te zijn pe amone teri, pe amone lolo, fa amone verdien. Probeer voor creëer je eigen salaris. Dat nou eigenlijk een move voor mij zijn ik innocentide. Je gaat me vaker zien met mensen pe je tak direct naar VAP. Ik ga richting mijn Hindoestaanse broeders, omdat ik iets van ze nodig heb. Precies, zo zijn ze ook hoor. Als ze iets van je nodig hebben, ben je de koning. Als ze het hebben, boom, toch? Allemaal op een manier dat ik heb iets nodig van de Hindoestaanse kant. En dat is een kennis van ondernemen, een dekati, kan je me leren als de man dat die. Vandaar dat je me nu vaker gaat zien. Ja. Vooral met Hindoestanen. Dus niks van politiek. Oké, het gaat in principe niet zozeer om een bevolkingsgroep. Het gaat om de persoon, Jogi, die wel bekend staat om zijn een groot grondbezit. En de vraag rijst vaak van hoe komt hij daar nou aan en is het wel allemaal, weet je, even eerlijk. Dus ja, dus daar gaat het in principe meer om. Dus het gaat om de persoon die zoveel gronden heeft. Ja, en hoe hij dat ga ik nooit tegenspreken, want inderdaad heeft hij takwa voor voorgrond, dan een yogi. Nadat hij maar leren? Nee. Dat zeg ik toch ondernemen. Ja, is een vorm. En ondernemen komt van die groep. We moeten eerlijk zijn, wij allemaal ondernemen in Suriname. Maar de grootste ondernemers, de grootste groep ondernemers zijn ongetwijfeld de Hindoestanen. Ja. En waarom ik dat ook doe nu, ik wil ook een signaal geven toch, aan de Bradafmi. De mensen volgen me in de ondergrond, want dan allemaal zo de visie. Dat inderdaad, de regering Sabende, regering Chandrika Persat Santokirani Brunswijk, Asanbe de Tungsi etnis. We moeten gewoon eerlijk zijn. Chan betrekken boonvoer voor de Hindustani, Brunswijk betrekken morovoer voor de Mafa binnenland. We moeten gewoon eerlijk zijn, toch? Maar if u dan voet asan sogodoro, like voor NDP kono de foto nengere het doe ik naar de partij, terwijl de na partij toch? De doe ik aan de partij, dat de man to bigete kwa houding no tek de trouwang. Dat op den duur de asranang sa ubesabi, en lassie. Toch? Dus dat zijn bepaalde dingen
ik wil niet aan meedoen. Nee, Ze maar gaan vreemde dingen zien nu. Nu je het daarover hebt en dat je iedereen onderscheidt, Buskondre en nou je maakt foto nengre. Maar jij in het begin van je publieke optreden had je een organisatie Blakka Bigi Bondro. Heb nog steeds. Oké, je hebt nog steeds de organisatie Blakka Bigi Bondro. Maar je zit in een partij ABOP. Dus we praten even over actuele zaken. Hè? Oké, je zit in een partij ABOP, dat is Buskondre. We zien nu dat het een beetje een Broemtje Jari begint te worden. Niet een beetje, het is al een Broemtje Jari. Ja, maar het is het een tijd niet geweest. Nee. Dus het begint te komen. Die fotonengres, onze inheemse broeders en zusters, de koning en de koningin van Nederland, die komen naar Suriname. Hoe kijk je daar tegenaan? Koning van Nederland komt naar Suriname. Kijk, ik heb altijd achter de ideologie van Desiree Delano Bouters gelopen. En die ideologie heeft mij dan meegegeven dat ik niet speciaal op Nederland hoef te zitten wachten om Suriname vooruit te brengen. Er zijn genoeg kanalen in de wereld. Vandaar dat hij ons heeft bewezen dat Amambeko zit om contacten, behalve met Nederland. Toch? Dus dat wil niet zeggen dat Nederland wil afstoten. Maar Nederland is precies een partner die doet alsof zij is vertrokken. En na een tijdje terug komt halen wat hij of zij daar heeft achtergelaten. Nederland weet precies hoeveel rijkdommen nog in Suriname zitten. Ze weten ook nog van olie en gas nu. We moeten niet vergeten dat Rusland tot 2028 geen gas meer levert aan Nederland. En dat ze nog een reserve hebben van 10 jaar, dus daarna hebben ze niet meer. Dus begrijp dan die interesse waarom Nederland zogenaamd witte voetjes begint te maken richting Suriname. Toch? Dus denk niet dat de westerse landen zitten te springen om Suriname te redden. Maar op het moment toch, dat... Dus nee, maar kijk, nee, maar het zijn actuele zaken toch? Kijk, want op het moment dat die heer van Sons of Slaves, Gregory... Nee, we gaan niet over hem praten, maar op het moment dat hij zeg maar zijn mening gaf, toch, werd er flink op hem gesprongen. Door mij? Nee, niet door jou, maar gewoon, kijk, we praten over. Nee, nu op dit moment zitten jij en ik hier. Nee, maar en ik heb niet graag dat je me meeneemt in de kudde. Je moet kijken, ik probeer altijd apart te zijn. Ja. Toch? Dus mine wan go mee aan de kudde. Gregory heeft zijn momenten waar ik zit met dat, apleti. Gregory heeft zijn momenten met dat, hij is warm. Maar ik heb ook momenten van, deze soort. Snap je toch? Ja. Maar deze case heb ik hem nooit tegengesproken toch? Omdat dit bij de ideologie voor Bouters, Bakasami bij Waka, geloof en eigen kunnen we hoeven niet te wachten op de westerse. Nee. Dus voor de rest... Nee, maar oké. Ik wil gewoon weten, toch, van... Vond je het terecht? Omdat kijk, er is een verschillende ideologie van Bouters. Er is een nieuwe regering, er is een nieuwe president. Toch? Maar... de ideologie van Bouters, daar wordt vaak over gesproken en dat die wordt voortgebracht en zo. En er is gewoon een issue van hoe gaan we die man ontvangen of hoe gaan we die beste familie ontvangen in Suriname. Gaan we met vlaggetjes, wordt er van tevoren met de bevolking gesproken van door de gedeelde geschiedenis van Nederland en Suriname gaan we van tevoren met z'n allen bespreken wat we eigenlijk van deze mensen willen. Want ik bedoel, van als je weet met wie je te maken hebt, hoe ga je er dan mee om als Surinamer? Ik ga je eerlijk zeggen, ik zit niet op de koning te wachten. Toch? Ik zit niet op de koning te wachten en ik ben ook niet degene die gaat bepalen als de koning mag komen of als de koning niet moet komen. Maar Surinamers moeten wel bewust van zijn, vooral de nazaten van de tot slaafgemaakte, dat het de kleinkinderen zijn van de mensen die ons tot slaaf hebben gemaakt. Toch? Dus dat moeten we wel weten, maar dan heb je iets anders. Je hebt het verleden en je hebt tegenwoordige tijd. We willen niet alles van het verleden vergeten gewoon. Bepaalde dingen zijn in onze genen, bepaalde dingen hebben nu pas de effecten waar we niet van kunnen genieten. Er zijn negatieve effecten daarvan, van de slavernij, achtergebleven. Toch? Dus dat de man bij praten naar dat pebba.
vanaf de man behouden aan dat die. Weet je, dus bepaalde dingen. En daarna heeft Nederland de Surinaamse politiek zodanig beïnvloed. Vanaf 1975 hebben ze politiek Suriname nooit geen dag losgelaten. Toch vanaf 1975, als het een regering is die pro-Nederland is, dan krijg je ontwikkelingshulp. Als het een regering is die bijvoorbeeld Bouterse zijn, dan direct Nederland kan negatief nieuws. Dus constant waren ze bezig. Toch? Dus Nederland weet precies waarom ze altijd hebben gedaan alsof ze onze moeder zijn. Nederland is onze moeder niet. Nederland was de laatste, laatste land waar we kolonie waren, was Nederland. Dus hoe kan Nederland onze moederland zijn? Toch, ik zie soms wanneer ze geschiedenis schrijven, moeten ze ook nadenken dat kinderen worden geboren, kinderen worden steeds slimmer. En weet je, we gaan die dingen ontdekken. Dus Nederland is niet ons moederland. Een woord toe dat ik hier noem. Nederland is niet Surinames moederland. Nederland was een van de laatste koloniën. We hebben Frankrijk gehad, we hebben Portugal, we hebben Spanje gehad, weet je. Dus bij mij gaat het puur, ik zit niet op de koning te wachten, maar ik wil niet alles vergeten, omdat bepaalde dingen ervoor hebben gezorgd dat wij nu de zure vruchten van plukken, dankzij Nederland. En jij als zeg maar kritische burger, activist, bravotist. Dat vooral, bravotist. Ja. En vooral bravotist, ja. En in verband met de komst van de koning. Wat denk jij als activist hoe ermee omgegaan zou moeten worden? Zo respectvol mogelijk. Als die man eenmaal komt. Wie ben jij, wie ben ik? Weet je, dus je kan niks verstoren. Als die man komt, het is niet die man die erbij betrokken was bij de gebeurtenissen. Het zijn zijn voorouders. Dus hij kan een andere inborst hebben, tenminste het niet een concept is geweest of het een concept is en het nog niet is afgerond, dan kunnen we hem wel kwalijk nemen. Maar niet die man was direct schuldig. Dus voor mij zijn we niet vergeten wat er is gebeurd. Maar we moeten één ding niet vergeten. We leven in een andere wereld. We gaan elkaar sowieso nodig hebben. Maar ik wil niet dat we nog steeds denken dat we op de schootjes van Nederland of we daar moeten gaan zitten alleen om Suriname vooruit te brengen. Dat gaat niet werken. Oké, dankjewel. Dan gaan we naar de volgende actualiteit waarover jij je mening zo breed hebt gegeven, Miss Suriname. Nou, oké. Nou, kwestie Miss Suriname. Weet je wat ik zo tof vind? Het eerste wat ik tof vind is de durf dat die mevrouw heeft. Ja toch, ze is 36 jaar. De eerste durf is om te durven toch mee te doen, wetende dat er Surinamers zijn die oplettend zijn en weten dat de leeftijden waren tussen 18 en de 34 jaar. Dat is de eerste decade Sababi. Tweede was die zelfverzekerdheid. Abbe de zelfverzekerd, dat is ze. Want als je niet zelfverzekerd bent, doe je niet mee aan dit soort dingen. Toch? Dus dat maak je mee. Maar dat ze daarna bekroond wordt als Miss Suriname, dan mag je me komen zeggen dat Miss Grenada of Miss Bermuda 43 jaar is. Daar zijn de regels anders. Bij mij gaat het om die regels. De regels zijn 18 tot 34 jaar. Dus zolang je abi 34 jaar en 1 dag, dan ben jij voor mij een onterechte bekroonde Miss Suriname. Toch? Dus dat was voor mij een beetje die stribbeling om het te accepteren. En ik heb het nog niet geaccepteerd. Ik denk ook niet dat ik het zal accepteren. Dus alleen vanwege het feit dat ik regels wil respecteren en ik mijn kinderen ook wil opvoeden van regels zijn regels. Als het is 18 tot 34 jaar, dan ook al is je vader in de organisatie, ook al is je moeder hoofdsponsor van de organisatie, als je boven de 34 bent, mag je niet meedoen. Daar gaat het alleen bij mij om. Voor de rest, respect voor die mevrouw de zelfverzekerdheid. Ik kan niet zeggen respect voor Adekati. Ik vind dat ze daar ook een beetje heeft meegewerkt aan de aanslagen plegen op onze intelligentie. Want we lezen, we kennen die dingen. Dus voor de rest mag de mevrouw haar leven leiden. Mijn mening alleen gaat niks daaraan veranderen. Maar voor mij is het geen Miss Suriname. Alleen vanwege het feit dat ze ouder is dan de leeftijd dat is aangegeven. Voor de rest niks. Je hebt ook duidelijk gezegd van nou, oma en zo. Maar als ik zeg oma is haar leeftijd. Ook al was je 34,1, je bent te oud
daarvoor. Ik heb niet gezegd, nou oma, ik heb nooit gezegd dat ze lelijk is. Mitaka grani. Agrani, Ja. En sambatak grani. Grani na sanatongo. Dat is oud. Na grani van san heeft na 34 jaar. Die grani tot dat is 34 jaar. Oké. Maar denk je van... Ze kan het een beetje verkeerd hebben opgevat van dat je zegt van oké. Nou, hoe zij het opvat is hoe zij het wil opvatten. Ook al wat ik er nu zal uitleggen, ze heeft al een verhaal van gemaakt. Ze heeft het al een plek gegeven, dus dat gaat niks veranderen. Het is gewoon precies wat ik heb gezegd, dat bedoel ik. Niks anders. Oké, dan gaan we naar het volgende onderwerp, Chinalco. Wat zegt dat jou? Het is een bekende, ik heb die naam vaker gehoord de laatste tijden. Maar weet je precies waar het over gaat? Kijk, ik wil niet eens weten waar het over gaat. Wat ik wel weet, is dat ik de vicepresident heb horen praten daarover. En ook de president heb horen praten daarover. De media heeft geschreven daarover. Maar er is een verschil. Wat ik heb opgemerkt hoor, ik ga niet de andere kant op. Die betekent dus dat ik bij Carbon zo ik koutere. We is naar Boerikitere, toch? Als we hebben de president, dan hebben we de vicepresident als waarnemer. Als de president er niet is, dan heb je de vicepresident die op dat moment president is. Geen waarnemer. Als je me goed begrijpt. Je hebt de president en de vicepresident. Op dat moment is de vicepresident waarnemend president. Het moment de president uitlandig is, is de vicepresident geen waarnemend president. Dat is de vicepresident president. Hebt u me begrepen? Ik begrijp u, ja. Oké, u begrijpt het en vele mensen nog niet. Toch? Dus als de president op dat moment, tijdens afwezigheid van het instituut van president, de persoon zelf, haar excellentie. Op dat moment is Gregory Rusland president. En de president voert gesprekken met Chinalco. En na een tijdje draagt hij weer over, de president komt en hij wordt weer vicepresident. En die president zegt nu, ik voer geen gesprekken met Chinalco. Wat doe je met ons, wij als bevolking? Je beledigt ons. Je beledigt ons, je geeft ons een voorbeeld dat er daarboven geen communicatie zit. Jullie staan niet op één lijn. Want ik wil niet gaan zeggen van de man pusaman potiwa iwa uku. Want dat is het eigenlijk. Maar dat wil ik niet zeggen. Die woorden moeten niet uit mijn mond komen, maar het is openlijk. Je ziet dat Rusland noemde. Het is precies alsof de benoemingen, al dat soort dingen, die rechten zijn ontnomen. En in handen zijn van Sergio Akimboto en Faisal Abdul Ghafour daarboven. Met als staatsadviseurs 2 veteranen. Eén van bijna 90 en de andere boven 80. Ramon Abrahams en Paul Somoharjo. Toch? Dus dan zie je dat men niet bezig is met Surinaamse belangen. Die oude bokken nog steeds te accommoderen en wij die eigenlijk moeten overnemen te beknellen. We kunnen nergens naartoe. Als je zelf ziet dat in plaats dat men in de buurten, in de ontwikkelingsbuurten gaat en jonge dames opspoort die misschien de school vroeg hebben verlaten, omdat ze misschien een kindje vroeg hebben gekregen en dat soort dingen, gaan ze opsporen om ze op te leiden, om leerkracht te worden. Gaan ze die mensen, die leerkrachten die al gepensioneerd waren en die ook niet goed behandeld waren tijdens hun werkperiode. En diezelfde mensen ga je terughalen om in het onderwijs les te geven. Waar bijna oma van 62 moeilijk omgaat met een BlackBerry Android telefoon. Dus waarmee zijn we bezig? Dus men houdt de bevolking achter, terwijl ze gewoon bezig zijn hun dingen te doen. Oké, een hele uitgesproken mening heb je daarover. Daarna al go to Sangwe Furu, wis is lassie was, het was er niet meer. Go to Sang? Oh, oké, dan gaan we over naar het volgende onderwerp. Dat is? En dat is 25 november, 50 oh, jaar... Oh, no, kan go to Sang, milop go to talk. Wist me weer milop go to, mite, takasanim tak vakaba. So tori, so go tori taki. Nee, omdat ja, iedereen, zolang je goud is vermist en zo actuele zaken, dan weet je. Je hebt het over Grasalco? Ja, oké, Grasalco. Ik heb het ook een beetje gevolgd, maar dat is een Gwentipsa. Dat je schreef, maar weet je wat ik wel heb gemerkt? Atemfu Sergio Akimboto. Luister goed, want mij volgt Grasalco Olanga.
Aten Sergio Akimboto. Isaptak dat wis grasalco no beroko go to. Altijd je hebt de porkknokkers sa eco-lever percentage. Mibo aben graag dat met de man mi bepaalde cijfers voor de porkknokkers dat hij in een periode Akimboto sabe eco-lever money, sabe eco-lever percentage. Want nou, a money a go to sa lasik katak na percentage na nga sa de Marokko tok, na da pa lasik mo potok. Dus go to de, dus go to kan furu. Dat is wat mi want taki. Suma take off, suma nou take dat binnen mooi. Maar go to de nou dus akan furu. Maar in attend dat hij, mi want je bepaalde cijfers dat omen bij de wan nooit afvoeren en zijn dan of voeren. Want altijd go te voeren. Oké. Dus dat dan taki in attend, Akimboto dat cijfers nou bij de omen go to bij kan inzien. Want nooit de probleem is bij de. Of na zo abe zitten zo boem. Dat zijn de poeren. Snap je? Dus over dat go tori dat mi nou taki na sansa gwentisa. Tem stak nou sansa gwentisa. Maar door look of gadis aandacht, maar dat niet. Meneer volgens aan dat moro. En dan Atori voor APG. Ah? PG, procureur-generaal Suriname. Deze procureur heeft me ook een aantal keer de bak ingestuurd. Garcia Paraxing. Juist. Toch? Dus deze procureur-generaal heeft mij een aantal keren, u hebt me 5 keer de bak ingestuurd tijdens Tjan. Ik weet niet hoe het kwam, maar u hebt me 5 keer gestuurd de bak in. Maar PG, ik ga u eerlijk zeggen hoor. Ik ben niet degene die gaat zeggen, PG, u moet naar huis of u moet bedankt worden. Weet u waarom? Ik ben ten eerste geen crimineel. Ten eerste, ik doe geen dingen waar ik me schuil moet houden of dingen die nog niet zijn uitgelekt. Dus ik heb geen problemen met u hoor. Weet je, dus u zult het maar uitvechten met degene met wie u dingen hebt, maar met mij hebt u geen problemen. Eén ding, u hebt me 5 keer de bak ingestuurd en dat heb ik jou en Tjan. Ik heb jullie nog niet vergeten, Amoxie ook niet. Weet je, maar voor de rest, PG, blijf gewoon, doe je ding. Mama, je heeft het al gezegd. Nu zat ik eigenlijk te wachten op die jongens van Street Media, Saberigeri. Marcel Oosburg betak PG moest gaan. PG dat Marcel Oosburg, Pi. Street Media betak Chan no bem koindena, Chan koindena, Street Media, Pi. Express me karu no mi wanu kopikimi. Toch dus, ik speel het spelletjes niet. Ik focus puur op zodat we go regeringen doen. En regeringen doen no de is niet veel beter dan wat regering Chandrika Persat Santokhi Ronnie Brunswijk heeft gedaan. Oké, en waarom zeg je dat? Wat is, je kan eigenlijk nog geen oordeel... Nee. De feiten liggen er niet om. Kijk, tijdens Chan-regering was ik 2 september al over straat. Bent u vergeten? Chan-regering was ik 2 september 2020 was mijn eerste protestactie. Nu ben ik niet geweest. Waarom? De grootste groep is nu bezig hun eigen braaksels op te eten. Er gebeuren dingen, dat je bij de Wantra-regering, brief me de regering bij Mano de Pi. Waarom? Zogenaamd doen ze alsof ze geloven dat na vorige regering schuld. Terwijl ze weten dat de regering is dus dan 5 jaar nog maar. In 5 jaar is nooit je maar ruim troep op, ze regering dat bij Libabaka. Dat zou nooit lukken. Er wordt altijd gesproken over troep, opruimen troep. De ene regering komt, de andere regering, er wordt eeuwig troep opgeruimd. Er is altijd troep. Er is altijd troep. De hele Surinaamse politiek is een troep. Hoe ga je een regering hebben zonder troep? Kijk, maar dat is eigenlijk, als je zo kijkt, gebeurt er in elk land ter wereld wel een politiek ding. Een politiek, zeg maar, een politiek, hoe moet ik het noemen? Je hebt altijd wel rotte appels in de politiek, laat me het maar zo zeggen, toch? Kijk maar, even, ja, maar wat het is, er zijn duidelijke cases geweest, de afgelopen regeringen, waar net als wat je zegt van de PNM case, de PG moet weg. Er zijn duidelijke aanwijzingen, bewijzingen, mensen dienen petities in. En ja, er gebeurt weinig. Tijdens Venetiaan-tijd had ik meegemaakt dat Siegfried Gils was opgesloten. Ik heb genoten van dat moment. Niet vanwege de persoon Siegfried Gils, maar dat een president gewoon een minister kan laten opsluiten. Toch? Ik ken die editorie nog. In Bouterse regering heb ik zoveel namen zien voorbij komen. Niemand was opgesloten toch? Integendeel waren ze weggevlucht toch? Oké,
Chan-regering is ook hetzelfde gebeurd. Dus je ziet steeds weer hetzelfde gebeuren. Dus hele politiek Suriname is een troep. Dus ongeacht welke regering je zal krijgen, zal je troep hebben om op te ruimen. Omdat wij Surinamers nog niet wakker worden. Dat klopt, want er is een trend ingezet door de vorige regering, VHP Brunswijk, dat ze mensen gingen opsluiten. Dat ze mensen? Dat ze mensen gingen opsluiten, toch? Ze hebben een trend gezet. Er werd nooit iemand opgesloten. Maar regering VHP Brunswijk of ABOP heeft dat wel gedaan. Maar dat zeg je toch, daar ben ik levend bewijs van. Ik ben de enige die 5 keer is opgesloten. Ik ben ook de enige die zo lang is opgesloten. Maar waarom wordt die trend niet doorgezet? Nee, die trend wordt niet doorgezet. Dat is niet een NDP-ding. Maar, dat is geen NDP-ding. Maar gaat het om een NDP-ding? Ja, dat was puur een Chan-ding. Een Chan-ding? Chan is agent. Ja, maar oké. Kijk, een Chan-ding, je kan zeggen van, het gaat niet om een Chan-ding of een ander ding. Het gaat gewoon om een ding dat niet goed is, dat fout is gedaan en dat beoordeeld moet worden door wie dan ook. Kijk, dat zeg ik toch, die dingen gaan ons achterhouden. Er zijn belangrijkere dingen om op te letten. Ik wil me niet druk maken met die dingen. Nee, maar jij zegt, oké, je wilt je niet druk maken, maar het is een feit. En jij zegt eigenlijk dus van, boy... dat de PG blijft. Nee, dat zeg ik niet. Maar eigenlijk bijvoorbeeld van, ik ga het gewoon even op mezelf betrekken. Miro, abangi, maar de man ook kies me. Maar de man saptak Miro, abangi, maar omdat de man ook kies me, dat ik kolibasa. En dan is het al 3 maanden geleden, want de man ook kies me, dat je tegen me, als we goluku baka dan zomaar was rotasma. Kijk, moet tegen je eerlijk schat. We zijn nog niet ready daarvoor. We zijn nog niet ready. Dus dat moet bepaalde zijn meningen je normen veranderen. En we gaan het ook niet meemaken wanneer ze zullen veranderen. Misschien zullen onze kinderen het meemaken of onze kinderen zullen het veranderen als wij nu beginnen om die kinderen een andere denkwijze aan te leren. Maar voor nu leer dit je een denkwijze, hoe leer dit denkelijk uno. Ik ben stom voor de NDP, ik ben stom voor de NPS, ik ben stom voor de DC. Denk dat ik heb de voor de manier dat hij daarna sem stronterij DC Ogodoro. Dus als we dat willen voorkomen, dan moeten we het nu afremmen. Mijn oma was stom voor de NPS. Mijn moeder, NDP. Alles maar bij Abem zei, maar mino, man kan bepaalde niet moest go. En tegen dan vraag ik aan mijn dochter van welke partij ben je? Papa, je bent bij ABOP, dan ben ik ook bij ABOP. Ik dacht, maar waarom? Je moet je eigen keuze hebben, daar gaat het bij mij om. Maar we moeten een andere denkwijze hebben. Zolang we denken als ABOP'ers, NDP'ers, alles dat gaat gebeuren, ga je tegenpartij hebben en een pro-partij. Want als het iemand van de NDP is die heeft gestolen als minister en iemand zegt het ja, inloop NDP. Toch? Heeft iemand van de ABOP gestolen, ga je horen ja, inloop ABOP. Maar terwijl als we terugkomen als Surinamers zijnde en zaken bekijken als Surinamers zijnde, dan gaan we die dingen anders bekijken. Maar tot voor nu, dit is niet vandaag begonnen, dus dit gaat niet vandaag ophouden. We kunnen alleen maar een verzachte vorm aankweken bij onze kinderen en dat zij misschien later verder gaan. Maar voor nu, maar voor nu gaat niks veranderen. Grong Furu, sinds we eerste voerman voor Grong bij de Willy Sumuta voor KTPI. Toch? Dan Willy Sumita. Ja, toch voor KTPI. Eerste Grong weer voer dat bij Willy Sumita. Toch? Baka dat NPS ding, dan een VAP ding, look om een Grong Yogi Furu. Baka dat Bouta ding, look om een Grong de maar Abraham Salah de maar dat Furu ook toe. Toch? Nou, Brunsje naar chanting, dat is die Furu baka. Dus als je wilt opsluiten, weet je, daar hebben we geen regering meer. Nou, if ungo diki wist na grondtori, maar sorry dat we man voor je spol voor NDP is roto. Toch? Wist na financiëtori, wist NDP no ba financiën nooit, was maf NDP no os roto want abap wala in dape. Dus we moeten elkaar niet voor de gek komen houden. Je hoeft niemand op te sluiten, mama Jenny. Ga de gelden terughalen. Voor mij hebben jullie me niks bewezen als jullie mensen zullen opsluiten. Want ik kan me afspraken aan dat ik zeg dat ik offereren was rotoi, maar we hebben vast money via so imonide. Maar dat tore kiri, dat willen we niet hebben. En ze hebben zoveel luxe daar wanneer ze binnen zijn. Ze gaan gewoon naar huis, maar de media schrijft dat ze vastzitten. Dat willen we niet.
Wat wij graag willen zien, is dat je onze gelden terug gaat halen. Ga die mannen kaal plukken. No, kok is dat we schrotten. No, if een big schrotten, we schrotten. If de man big schrotten, man, no, brief me. Ayer kabinet voor president Simons. Efadon, if de man big schrotten, politieke voerman. Hoe noem je elkaar neer? Abon. Kakarwang. Faisal Abdul Gafour. Melvin Bouva. Noem maar op. Abraham zit ook daar. Oh wee, ik ga door hoor. Maar kijk, die regering bestaat uit meerdere partijen. Want je noemt niet... maar fraude ding. Nee, maar oké. Maar je noemt alleen maar NDP, je noemt niet van andere partijen. Nee, wat bedoel je? Je hebt het alleen over de NDP, je noemt geen andere partijen. Nee, maar deze regering is de NDP-regering. Nee, maar het is een coalitie. Hoe gedraagt men zich? Je moet eerlijk zijn hoor, no kolomi. Zijn de Greg Rusland naar bijna niks taki. Lawa kan die voor de gek houden. Sandis mek we horen bevolking voor de gek. Het is geen enkele ding. Het is de NDP-regering. Punt. Oké, maar net heb je ook gezegd van Uno moest rekenen aan dat houden op. En waarschijnlijk met Rusland gaat het ook niet ophouden. Dat zeg ik je toch? Maar nou, zoals aan dit, dat leg je dus uit. we kunnen er niets aan doen. Nu openlijk je ziet dat nou een NDP-regering. No, die Chan bede. Sumare Bekosi, ano Chan, ano Brunswijk. Omdat het Chan Brunswijk was, die bouwt bij de Sumare Bekosi. Bouwt er ze, vinden bede. Vinden, we nodig Janis doen, Rusland, naar de oorlogslag. Dus ook al doet Rusland niks verkeerd, ook al doet hij zijn best, maar aan de andere kant lukt het niet, want het wordt duidelijk tegengewerkt. Next. Make this my wiki. Dat een coalitie zijn de janode bij de juiste coalitie zijn bij Apfanodo. Maar dat zou niet democratisch zijn. En het is ook niet democratisch. Als we een democratische coalitie moesten hebben, dan zou het een combinatie zijn, de NDP en de VAP. Dat zou pas democratie zijn. Dus unokolo mga democratie sani, unokolo mga republiek sani, unokolo mga onafhankelijkheid sani. Nee. Maar dat dat dipi, ano dipi, na gewoon like van de Sande. Ja, maar soms maar een contact. Nee, maar kijk, je had het ook laatst op je Facebook gezet. Ja, 200.000 mensen hebben gestemd en 100.000 zijn gegaan naar Chan. Maar 200.000 mensen hebben gestemd, maar van die 200.000 waren 100.000 importeurs, laat me maar zo zeggen. Is er een bewijs daarvoor? Maar er waren wel beelden van dat mensen uit India kwamen in Suriname. Oké. Chan is nu niet meer aan de macht. Toch? Waarom, als men zo zeker was dat dat is gebeurd, hun zijn nu aan de macht. Laat ze dan gaan onderzoeken en kijken als er inderdaad die Indiërs hebben gestemd. Misschien zijn ze ermee bezig, want die Benham-case is ook zo klaar als een klontje. Kijk, dat moet sorry taki, regering NDP no mas sorfinga go tap Chan. Aten voor regering NDP verkiezen sarbe bari, NDP bezint ik Haitian toch? De go onderzoek wel eens? Nee toch? Oké, no chance en ik Indiërs. Iedereen onderzoek, nu is NDP aan de macht. Even bij dit zo werkelijk. Dan ga onderzoeken en kijk als het inderdaad gefraudeerd is. Nee, het gaat niet om fraude. Het gaat om die mensen die Surinaamse nationaliteit hebben aangevraagd. Er is een data bij het Centraal Bureau voor Burgerzaken. Toch? Je hebt nu een nieuwe president. Het is een nieuwe regering. Als men wil achterhalen dat een aantal mensen paspoorten onrechtmatig hebben gekregen en de hoeveelheid, is gemakkelijk te achterhalen, want hun zijn nu aan de macht. Dus als ze daarin geïnteresseerd waren, hadden ze het al gevonden. Of ze het rechtmatig of onrechtmatig hebben gekregen. Het kan nooit rechtmatig zijn, want je bent niet eens 4 jaar in het land. Nee, maar dat is voor mij punt 2. Ik heb het erover dat die mensen die hebben gestemd, die 100.000 mensen, niks van Suriname afweten. Maar hoe weet, is er ergens, zijn er cijfers? We hebben alleen maar gezien, er zijn cijfers. En waarop wachten die cijfers om Suriname te redden? Ik weet niet. Want daar hadden we nu andere regering gehad. Diezelfde vraag heb ik ook. Die Benham-case ligt ook klaar als een klontje boter. Zijn er cijfers van die zijn bij Haitian Kong? Zijn er cijfers? Kijk, zo'n discussie ben ik nooit. Maar ik zeggen, een discussie is voor 50 jaar lang. Het heeft geen zin om daarover te praten, omdat naast dat voedisme opba, terwijl u saptak aan los op zo. Mi altijd mino loop go mee naar het kudde. Ik ben geen pingo. Toch? Kijk,
Mi tete mi wansani mine brief direct. Mi tem tegi you wansani inaf brief mi direct. Go verifiëren, je hebt je eigen verstand. Mek auroko, go look if a kan klop of if ano kan klop. Mi ano gado. Van mi kate, gado zef ne tegi nek so sa. Toch dus van libis makako tegi so sa. Toch? Oké. Te mi arki wan tori. Dan mi otek mi ay luku no wa omgeving van tori dati. Dan mi ook toekis wan kennis. Same gebruik nanga same shi feiten, omstandigheden, nanga same leri, same famikansing. Pas dan mi katak, dit kan waar zijn. Of dit lijkt op een leugen. Maar bepaalde dingen zijn in mijn collega uitjassen. Zie je gelijk dat het een leugen is? Dus ik wil me niet echt gaan storen aan zaken die ik al 50 jaar hoor. Ik wil nieuwe dingen horen. Hoe gaan we het anders doen? Heb je idee? Ik heb sowieso, bij idee is alvast een nieuwe mindset. Ik heb geen geld om andere dingen te doen. Ik heb alleen mijn mond. Ik ben verbaal sterk. Ik spreek 12 talen. Ik ben geen dom mens. Dus sowieso, en ik heb heel veel ervaring. En internationaal, ik loop al 73 landen sinds ik leef, toch? Dus ik heb sowieso een andere inzicht op het leven of andere ervaringen opgedaan, andere culturen meegemaakt. Dus sowieso kan ik een bijdrage leveren aan de nieuwe denkwijze van Surinamers. Maar politiek-wise of land hier ook, ik kan een bijdrage leveren. En het eerste wat ik kan is een nieuwe denkwijze inpompen. En op zijn minst 10 mensen en die 10 mensen zullen het dan verspreiden. Dat alleen kan ik doen, voor de rest niks meer. Ja. En als kritische burger, hoe zie je de komende 3 maanden tegemoet? Wat verwacht je? Er is laatst een staking geweest in Ikeri van de leerkrachten. Denk je dat er nog meer zullen komen? Dat was een politieke staking. En nog erbij, het politieke staking en het komt van de kamp VAP. Je weet, ik hou niet van meneer Oigri. Die politieke staking is georchestreerd door de kamp VAP in Ikeri. Ja, dus ik praat niet over die stakingen. Ooit heb je een staking gezien met zo'n grote groep Hindustanen. Heb je het al gezien? Heb je het ooit al gezien in Suriname? Dat is alleen wanneer de boeren van Ikeri staken. Dat zie je overgrootste deel Hindustanen. Maar leerkrachten, alleen maar Hindustanen. Kom op, zijn het de Hindustaanse vrouwen van NDP daar in Ikeri? Zijn het de Hindustaanse bravoetisten daar in Ikeri? Laten we elkaar niet voor de gek houden, man. Het is een georganiseerd iets. Waarom zijn ze in Paramaribo komen staken? Toch, dus dat is een politieke staking. En lang die man in politieke gevecht blijven vechten. Ik focus me op de jeugd, ik focus me op de bevolking, die nieuwe mindset. Moet je focus je op de jeugd? Jij als kritische burger, je scherpe man. Waarnaar zal de jeugd moeten kijken en waarop zouden ze zich moeten richten? Nu in Suriname. Studeren. Zoveel mogelijk proberen te scholen. En soms hoef je niet eens naar school te gaan om je te scholen. Op je eigen mobiel dat je nu hebt, waarnaar je nu zal kijken, waarnaar je nu luistert. Zelfs daar kan je gaan. Zoek ChatGPT. Dus er zijn een paar dingen waar je kan gaan, waar je dingen kan leren. School jezelf, omdat we gomiti, is een digitale tijdperk nu. En we gaan met oil en gas. Oil en gas gaat heel veel losmaken. En money oil en gas, ik denk dat de regering op het ingeno saka. Maar mogelijkheden olai. Dus, en if you no score, you no op een bepaalde kennis, you know, maar doe mee naar een tempo, tap sawo wan go. Dus nu de act maar op chicken seikisi, sukufler wan sanbei, leesvoeren, go onderzoek, nu de wisi negas koro idee op YouTube, go luku, seikasap over gas, seikasap over oil, dat ik tak chizo kan die wan discussie wel lees, de man tak isap sani de man check, of je denk je. Dus het enige wat we nu moeten doen is zoveel mogelijk doen aan zelfstudie en elkaar stimuleren daarin. Daar zit ik dat oor, die bepaalde nieuws aan. Mooi Tori. We zijn nu Schemmelpenning. We zijn lekker in de hoed. Echt een biertie, Isabi toch? Ja. Hier is een ontwikkelingsbuurt. Oh ja. Hier hebben ze vroeger genoemd de ghetto. Maar die jongens wonen niet meer in de ghetto. We zijn in een ontwikkelingsbuurt. Kom je hier vaker? Ja, ik bedoel, Fafa Libi, ja, zo is dat toch, Alibi Tranga. Camping na 26 jaar met Rolas camping. Ja. Alibi Tranga. Is er al wat veranderd sinds maar weet je wat je hier hebt? Komst van de regering? Je ziet die jongens van Scampi alleen na 6 uur. Of na 5 uur, na 6 uur zie je ze. Oké. Dem sabi bataki, if je kom voor 3 uur, 4 uur bakana, a hier passi legi. Alamanda roko of demanda scoro.
Dus... heb je ook de man, zij hebt de onderneming, de man dat je vis de doro. Of is dat ook wat zij doen aan likja. Maar neti, dat is je Amerika doro te remamo. Dat is sweetie voor scampi. Oh, oké, dat is sweetie. Ja. Want je praat over ontwikkelingsbuurt, maar je praat ook over mensen die werken. Dus in principe, want als je hier schema op en je rekent dat, oké, ontwikkelingsbuurt, eigenlijk vroeger wat mensen zeiden de ghetto, maar dan wat upgrade door. Sowieso upgrade in een mindset toch. En je ziet dat de man, je stak alle mij probeert doen aan Sani, dus sowieso upgrade je omdat we motiveren ons refi toch. Dat ook jou motiveren ons refi ja, so ja, alle blok je hebt bad mind, alle blok je hebt jaruso man, alle blok je hebt dat maar, zolang aan moro bigi groep en luku wafesi, dat je uno dat we vallen, zo die de station met dat para, dam dat scampi of met dat flora, of tamega. Oké, we gaan als. Maar ababrokina also. Isabito. Oké, we gaan afsluiten. Ik ben dinanga mati, maar. Menem. Hij toch? Dinanga mati, hij heeft ook nog wat te zeggen, maar een gesprek van bij deze sweetie. Hij toch hoor ik het, hoe tak mooi, aan het doen sisha toe. Oké, nou bedoel ik voor menem ook al. Ja toch? Maar moest ik wel zeggen dat, maar menem na mi boy tak, na mi guru ja, mi big kill ja, en maar is me gimitori. Ja, meneer, ja, kom even erbij, want we gaan afsluiten. Ik kan hier komen, ja. Sakat brokoi kindips, ja. Ik kan alasan ik babay na mina furu tak mo. Hello. Ja. Kospres me bige baras rana bof oke walobi odi alangon no si menem. Mati de menem ko ifo, ma milip alasan jimi baradaja. Amatak alasan ik ba sami wo antaki. Anelek fa mataki ba. Usre fesha situasi na kondro, usre fesha system fa kondre drai no ja. Me, I want last sanfo taki, want bijna piki tak alasan ik ba, mina furuf taki na sandisi. Dus ontwikkelingsrefi na kondro, refreshi ik ba, nelek sama tak no alamai suku de tro ondernemer no ja. Uno mas do luku de man dape sans don dape. En weten dat de leeftijden waren tussen 18 en de 34 jaar. Dat is de eerste decade Sababi. Tweede was die zelfverzekerdheid. Bij de zelfverzekerd, dat is want als je niet zelfverzekerd bent, doe je niet mee aan dit soort dingen. Toch? Dus dat maak je mee. Maar dat ze daarna bekroond wordt als Miss Suriname, dan mag je me komen zeggen dat Miss Grenada of Miss Bermuda 43 jaar is. Daar zijn de regels anders. Bij mij gaat het om die regels. De regels zijn 18 tot 34 jaar. Dus zolang je abi 34 jaar en 1 dag, dan ben jij voor mij een onterechte bekroonde Miss Suriname. Toch? Dus dat was voor mij een beetje die stribbeling om het te accepteren. En ik heb het nog niet geaccepteerd. Ik denk ook niet dat ik het zal accepteren. Dus alleen vanwege het feit dat ik regels wil respecteren en ik mijn kinderen ook wil opvoeden van regels zijn regels. Als het is 18 tot 34 jaar, dan ook al is je vader in de organisatie, ook al is je moeder hoofdsponsor van de organisatie, als je boven de 34 bent, mag je niet meedoen. Daar gaat het alleen bij mij om. Voor de rest, respect voor die mevrouw de zelfverzekerdheid. Ik kan niet zeggen respect voor Adekati. Ik vind dat ze daar ook een beetje heeft meegewerkt aan de aanslagen plegen op onze intelligentie. Want we lezen, we kennen die dingen. Dus voor de rest mag de mevrouw haar leven leiden. Mijn mening alleen gaat niks eraan veranderen. Maar voor mij is het geen Miss Suriname. Alleen vanwege het feit dat ze ouder is dan de leeftijd dat is aangegeven. Voor de rest niks. Je hebt ook duidelijk gezegd van nou, wat oma en zo. Maar als ik zeg oma is zijn leeftijd. Oh, ook al was je 34,1, je bent te oud daarvoor. Ik heb niet gezegd nou oma, ik heb nooit gezegd dat ze lelijk is. Mitaka granny. Agrani, ja. En sambatak granny. Granny na sanatongo. Dat is oud. Na granny van san heeft na 34 jaar. Die granny tot dat is 34 jaar. Oké. Maar denk je van, ze kan het een beetje verkeerd hebben opgevat van dat je zegt van oké. Nou, hoe zij het opvat is hoe zij het wil opvatten. Ook al wat ik er nu zal uitleggen, ze heeft al een verhaal van gemaakt. Ze heeft het al een plek gegeven, dus dat gaat niks veranderen. Het is gewoon precies wat ik heb gezegd, dat bedoel ik. Niks anders. Oké, dan gaan we naar het volgende onderwerp, Chinalco. Wat zegt dat jou? Het is een bekende, ik heb die naam vaker gehoord de laatste tijden. Maar weet je precies waar het over gaat? Kijk,
Ik wil niet eens weten waar het over gaat. Wat ik wel weet, is dat ik de vicepresident heb horen praten daarover. En ook de president heb horen praten daarover. De media heeft geschreven daarover. Maar er is een verschil. Wat ik heb opgemerkt hoor, ik ga niet de andere kant op. Die betekent dus dat ik bij carbon zo ik koutere. We is naar boerikitere, toch? Als we hebben de president, dan hebben we de vicepresident als waarnemer. Als de president er niet is, dan heb je de vicepresident die op dat moment president is. Geen waarnemer. Als je me goed begrijpt. Je hebt de president en de vicepresident. Op dat moment is de vicepresident waarnemend president. Het moment de president uitlandig is, is de vicepresident geen waarnemend president. Dat is de vicepresident president. Hebt u me begrepen? Ik begrijp u, ja. Oké, u begrijpt het en vele mensen nog niet. Toch? Dus als de president op dat moment, tijdens afwezigheid van het instituut van president, de persoon zelf, haar excellentie. Op dat moment is Gregory Rusland president. En de president voert gesprekken met Chinalgo. En na een tijdje draagt hij weer over, de president komt en hij wordt weer vicepresident. En die president zegt nu, ik voer geen gesprekken met Chinalgo. Wat doe je met ons, wij als bevolking? Je beledigt ons. Je beledigt ons, je geeft ons een voorbeeld dat er daarboven geen communicatie zit. Jullie staan niet op één lijn. Want ik wil niet gaan zeggen van de man pusaman poti iwa uku. Want dat is het eigenlijk. Maar dat wil ik niet zeggen. Die woorden moeten niet uit mijn mond komen, maar het is openlijk. Je ziet dat Rusland noemde. Het is precies alsof de benoemingen, al dat soort dingen, die rechten zijn ontnomen. En in handen zijn van Sergio Akimboto en Faisal Abdul Ghafour daarboven. Met als staatsaadviseurs 2 veteranen. Een van bijna 90 en de andere boven 80. Ramon Abrahams en Paul Somoharjo. Toch? Dus dan zie je dat men niet bezig is met Surinaamse belangen. Men is bezig die oude bokken nog steeds te accommoderen en wij die eigenlijk moeten overnemen te beknellen. We kunnen nergens naartoe. Als je zelf ziet dat in plaats dat men in de buurten, in de ontwikkelingsbuurten gaat en jonge dames opspoort die misschien de school vroeg hebben verlaten omdat ze misschien een kindje vroeg hebben gekregen en dat soort dingen. Gaan ze opsporen om ze op te leiden, om leerkracht te worden. Gaan ze die mensen, die leerkrachten die al gepensioneerd waren en die ook niet goed behandeld waren tijdens hun werkperiode. En diezelfde mensen ga je terughalen om in het onderwijs les te geven. Waar bijna oma van 62 moeilijk omgaat met een BlackBerry Android telefoon. Dus waarom zijn we bezig? Dus men houdt de bevolking achter, terwijl ze gewoon bezig zijn hun dingen te doen. Oké, een hele uitgesproken mening heb je daarover. Daarna al go to Sangwe Furu, wis is Lassie was, het was er niet meer. Go to Sang? Oh, oké, dan gaan we over naar het volgende onderwerp. Dat is? En dat is 25 november. 50 oh, no, jaar ik kan go to Sang, mi lop go to tak. Wis binnen weer mi lop go to, mi te takas aan hem tak vakaba. Zo tori, zo go tori taki. Nee, omdat ja, iedereen, zolang je goud is vermist en zo actuele zaken, dan weet je. Je hebt het over Grasalco? Ja, oké, Grasalco. Ik heb het ook een beetje gevolgd, maar dat is een Gwentipsa. Dat je schreef, maar weet je wat ik wel heb gemerkt? Atenfu Sergio Akimboto. Luister goed, want mij volgt Grasalco Olanga. Atenfu Sergio Akimboto. Is dat dat wist Grasalco no beroko go to. Altijd je hebt de porkknokkers sa ik liever percentage. Mi ben graag dat met de man zorg mi bepaalde cijfers voor de porkknokkers dat hij in een periode Akimboto sabeko liever money, sabeko liever percentage. Want nou, a money a go to sa lasik atak na percentage na sa de Marokko toch? Na da balasik mo potok. Dus go to de, dus go to kan furu. Dat is wat ik want taki. Suma take off, suma no take dat binnen mooi. Maar go to de nou dus ik kan furu. Maar in attend dat die, mi want je bepaalde cijfers dat om men bij de one nooit afvoeren en zijn dan nog furu. Want altijd go te furu.
Oké. Dus dat dan na Tim, akiboto da cijfers no bij de om en go to bij KNC. Want nooit de probleem is bij de. Of na zo abet zitten zo boem. Dat zijn de poering. Snap je? Dus over dat go to dat minot taki na sansa gwentisa. Tim stak nog sansa gwentisa, maar de look of gadis aandacht, maar dat niet. Meneer volgens aan dat moro. En dan Atori fu APG. Ah? PG, procureur-generaal Suriname. Deze procureur heeft me ook een aantal keer de bak ingestuurd. Garcia Paraxing. Juist. Toch? Dus deze procureur-generaal heeft mij een aantal keren, u hebt me 5 keer de bak ingestuurd tijdens Tjan. Ik weet niet hoe het kwam, maar u hebt me 5 keer gestuurd de bak in. Maar PG, ik ga u eerlijk zeggen hoor. Ik ben niet degene die gaat zeggen, PG, u moet naar huis of u moet bedankt worden. Weet u waarom? Ik ben ten eerste geen crimineel. Ten eerste, ik doe geen dingen waar ik me schuil moet houden of dingen die nog niet zijn uitgelekt. Dus ik heb geen problemen met u hoor. Weet je, dus u zult het maar uitvechten met degene met wie u dingen hebt, maar met mij hebt u geen problemen. Eén ding, u hebt me 5 keer de bak ingestuurd en dat heb ik jou en Tjan. Ik heb jullie nog niet vergeten, Amoxie ook niet. Weet je, maar voor de rest, PG, blijf gewoon, doe je ding. Mama Jenny heeft het al gezegd. Nu zat ik eigenlijk te wachten op de jongens van Street Media, Saberigeri. Marcel Oosburg betak PG moest gaan. PG dat bij Marcel Oosburg, Pie. Street Media betak Chan no bem koindena, Chan koindena, Street Media, Pie. Express me karu no mi wanu kopikimi. Toch dus, ik speel het spelletjes niet. Ik focus puur op zo'n CWGO, regeringen doen. En regeringen doen no de is niet veel beter dan wat regering Chandrika Persat Santokhi Ronnie Brunswijk heeft gedaan. Oké, waarom zeg je dat? Je kan eigenlijk nog geen oordeel... Nee. De feiten liggen er niet om. Kijk, tijdens Chan-regering was ik 2 september al over straat. Bent u vergeten? Chan-regering was ik 2 september 2020 was mijn eerste protestactie. Nu ben ik niet geweest. Waarom? De grootste groep is nu bezig hun eigen braaksels op te eten. Er gebeuren dingen, dat bij de Wantra-regering, brief me de berigerik bij Mano de Pi. Waarom? Zogenaamd doen ze alsof ze geloven dat na vorige regering schuld. Terwijl ze weten dat de regering is dus dan 5 jaar nog maar. In 5 jaar is nooit je nog maar ruim troep op, ze regering dat bij Libabaka. Dat zou nooit lukken. Er wordt altijd gesproken over troep, opruimen troep. De ene regering komt, de andere regering, er wordt eeuwig troep opgeruimd. Er is altijd troep. Er is altijd troep. De hele Surinaamse politiek is een troep. Hoe ga je een regering hebben zonder troep? Kijk, maar dat is eigenlijk, als je zo kijkt, gebeurt er in elk land ter wereld wel een politiek ding. Een politiek, zeg maar, een politieke, hoe moet ik het noemen? Je hebt altijd wel rotte appels in de politiek, laat me het maar zo zeggen, toch? Kijk, maar, even, ja, maar wat het is, er zijn duidelijke cases geweest, de afgelopen regeringen, waar net als wat je zegt van de Penem case, de PG moet weg. Er zijn duidelijke aanwijzingen, bewijzingen, mensen dienen petities in. En ja, er gebeurt weinig. Tijdens Venetiaan-tijd had ik meegemaakt dat Siegfried Gils was opgesloten. Ik heb genoten van dat moment. Niet vanwege de persoon Siegfried Gils, maar dat een president gewoon een minister kan laten opsluiten. Toch? Ik ken die editorie nog. In Bouterse regering heb ik zoveel namen zien voorbij komen. Niemand was opgesloten toch? Integendeel worden ze weggevlucht toch? Oké, Chan-regering is ook hetzelfde gebeurd. Dus je ziet steeds weer hetzelfde gebeuren. Dus de hele politiek Suriname is een troep. Dus ongeacht welke regering je zal krijgen, zal je troep hebben om op te ruimen. Omdat wij Surinamers nog niet wakker worden. Dat klopt, want er is een trend ingezet door de vorige regering, VHP Brunswijk, dat ze mensen gingen opsluiten. Dat ze mensen gingen opsluiten, toch? Ze hebben een trend gezet. Er werd nooit iemand opgesloten. Maar regering VHP Brunswijk of ABOP heeft dat wel gedaan. Maar dat zeg je toch, daar ben ik levend bewijs van. Ik ben de enige die 5 keer is opgesloten. Ik ben ook de enige die zo lang is opgesloten. Maar waarom wordt die trend niet doorgezet? Nee, die trend wordt niet doorgezet. Dat is niet een NDP-ding. Dat is geen NDP-ding. Maar gaat het om een NDP-ding? Ja, dat was puur een Chan-ding. Chan is agent. Ja, maar oké.
Kijk, een Tjan-ding, je kan zeggen van, het gaat niet om een Tjan-ding of een ander ding. Het gaat gewoon om een ding dat niet goed is, dat fout is gedaan en dat beoordeeld moet worden door wie dan ook. Kijk, dat zeg ik toch. Die dingen gaan ons achterhouden. Er zijn belangrijkere dingen om op te letten. Ik wil me niet druk maken met die dingen. Nee, maar jij zegt, oké, je wilt je niet druk maken, maar het is een feit. En jij zegt eigenlijk dus van, boy... maar de PG blijft. Nee, dat zeg ik niet. Maar eigenlijk bijvoorbeeld van, ik ga het gewoon even op mezelf betrekken. Miro, abangi, maar de man ook kies me. Maar de man saptak Miro, abangi, maar omdat de man ook kies me, dat is kolibasa. En dan is het al 3 maanden geleden, want de man ook kies me, dat je tegen me, als we goluku bakken dan zomaar was rotasma. Kijk, moet tegen je eerlijk schat. We zijn nog niet ready daarvoor. We zijn nog niet ready. Dus dat met bepaalde zaken gaan je normen veranderen. En we gaan het ook niet meemaken wanneer ze zullen veranderen. Misschien zullen onze kinderen het meemaken of onze kinderen zullen het veranderen als wij nu beginnen om die kinderen een andere denkwijze aan te leren. Maar voor nu leer dit je een denkwijze, hoe leer dit denkelijk uno. Ik ben een stoom voor de NDP, ik ben een stoom voor de NPS, ik ben een stoom voor de DC. Denk dat ik heb de voor de manier dat hij daarna sem stronterij DC ogodoro. Dus als we dat willen voorkomen, dan moeten we dat nu afremmen. Mijn oma was stoom voor de NPS. Mijn moeder, NDP. Alles maar bij abem zei, maar mino, man kan bepaalde met chip moest go. En dan vraag ik aan mijn dochter van welke partij ben je? Papa, je bent bij ABOP, dan ben ik ook bij ABOP. Ik dacht, maar waarom? Je moet je eigen keuze hebben, daar gaat het bij mij om. Maar we moeten een andere denkwijze hebben. Zolang we denken als ABOP'ers, NDP'ers, alles dat gaat gebeuren, ga je tegenpartij hebben en een pro-partij. Want als het iemand van de NDP is die heeft gestolen als minister en iemand zegt het ja, inloop NDP. Toch? Heeft iemand van de ABOP gestolen, ga je horen ja, inloop ABOP. Maar terwijl als we terugkomen als Surinamers zijnde en zaken bekijken als Surinamers zijnde, dan gaan we die dingen anders bekijken. Maar tot voor nu, dit is niet vandaag begonnen, dus dit gaat niet vandaag ophouden. We kunnen alleen maar een verzachte vorm aankweken bij onze kinderen en dat zij misschien later verder gaan. Maar voor nu, maar voor nu gaat niks veranderen. Grong Furu, sinds de eerste voerman voor Grong bij de Willy Simuta voor KTPI. Toch? Dan Willy Sumita. Ja, toch voor KTPI. Eerste Grong weer voer bij Willy Sumita. Toch? Baka dat NPS ding, dan een VAP ding, look om een Grong Yogi Furu. Baka dat Bouta ding, look om een Grong de maar Abraham Salah de maar dat Furu ook toe. Toch? Nou, Bruinsie na chanting, de dat is Furu baka. Dus als je wilt opsluiten, weet je, daar heb je geen regering meer. Nou, if ungo diki wist na grondtori, maar sorry dat we man voor je spol voor NDP is roto. Toch? Wist na financiën tori, wist NDP no ba financiën nooit, was maf NDP no os roto want abap wel in dape. Dus we moeten elkaar niet voor de gek komen houden. Je hoeft niemand op te sluiten, mama Jenny. Ga de gelden terughalen. Voor mij hebben jullie me niks bewezen als jullie mensen zullen opsluiten. Want ik kan me qua afspraken gaan maken, ik zeg dat je offereren, was rotoi, maar we hebben vast aan money via zo iemand idee. Maar dat tore kiri, dat willen we niet hebben. En ze hebben zoveel luxe daar wanneer ze binnen zijn. Ze gaan gewoon naar huis, maar de media schrijft dat ze vastzitten, dat willen we niet. Wat wij graag willen zien, is dat je onze gelden terug gaat halen. Ga die mannen kaal plukken. No, if een biggest roto was roto, if the man biggest roto man no brief me. Ayer kabinet voor president Simons Efadon, if the man biggest roto politieke voerman. Uno me carne abon. Kakarwang. Faisal Abdul Gafour, Melvin Boufa, noem maar op. Abraham zit ook daar. Oh wee, mijn money. Ik ga door hoor. Maar kijk, die regering bestaat uit meerdere partijen. Want je noemt verder kan maar fraude ding. Nee, maar oké. Maar je noemt alleen maar NDP, je noemt niet van andere partijen. Nee, wat bedoel je? Je hebt het alleen over de NDP, je noemt geen andere partijen. Nee, maar partijen. deze regering is NDP-regering. Nee, maar het is een coalitie. Hoe gedraagt men zich?
Je moet eerlijk zijn hoor, nog een zijn de Greg Rusland naar bijna niks taki. Laten we die voor de gek houden. Sandis mek we horen bevolking voor de gek. Het is geen enkele ding. Het is de NDP-regering. Punt. Oké, maar net heb je ook gezegd van ja, UNO moest rekenen dat houden op. En waarschijnlijk met Rusland gaat het ook niet ophouden. Dat zeg ik je toch? Maar nou, zoals aan dit, dat leg je dus uit. we kunnen er niks aan doen. Nu openlijk je ziet dat nou een NDP-regering. Nou, die Chan bede. Sumare we kosi. Ano Chan? Ano Brunswijk? Omdat het Chan Brunswijk was, die bouwt bij de Sumare we kosi. Bouwt er ze. Vinden we dit. We nodig Janis doen. Rusland. Naar de oorlogslag. Dus ook al doet Rusland niks verkeerd. Ook al doet hij zijn best. Maar aan de andere kant lukt het niet, want het wordt duidelijk tegengewerkt. Next. Make this my wiki. Dat een coalitie zijn de janode bij de juiste coalitie zijn bij Apfanodo. Maar dat zou niet democratisch zijn. En het is ook niet democratisch. Als we een democratische coalitie moesten hebben, dan zou het een combinatie zijn, de NDP en de VAP. Dat zou pas democratie zijn. Dus unokolo mga democratie sani, unokolo mga republiek sani, unokolo mga onafhankelijkheid sani. Nee. Maar dat tot dat dipi, ano dipi. Nou, gewoon lekker van de sande. Ja, maar soms maar een contact. Nee, maar kijk, je had het ook laatst op je Facebook gezet. Ja, 200.000 mensen hebben gestemd en 100.000 zijn gegaan naar Chan. Maar 200.000 mensen hebben gestemd. Maar van die 200.000 waren 100.000 importeurs, laat me maar zo zeggen. Is er een bewijs daarvoor? Maar er waren wel beelden van dat mensen uit India kwamen in Suriname. Oké. Chan is nu niet meer aan de macht. Toch? Waarom, als men zo zeker was dat dat is gebeurd, hun zijn nu aan de macht. Laten ze dan gaan onderzoeken en kijken als er inderdaad die Indiërs hebben gestemd. Misschien zijn ze ermee bezig, want die Benham-case is ook zo klaar als een klontje. Kijk, dat moet sorry taki. Regering NDP no mas surfing aan op Chan. Aten voor regering NDP verkiezen sarbe bari NDP besente Haitian toch? De onderzoek wel eens? Nee toch? Oké, no chance en tek Indiërs. Iedereen onderzoek, nu is NDP aan de macht. Even bij dit zo werkelijk. Dan ga onderzoeken en kijk als het inderdaad gefraudeerd is. Nee, het gaat niet om fraude. Het gaat om die mensen die Surinaamse nationaliteit hebben aangevraagd. Er is een data bij het Centraal Bureau voor Burgerzaken. Toch? Je hebt nu een nieuwe president. Het is een nieuwe regering. Als men wil achterhalen dat aantal mensen paspoorten onrechtmatig hebben gekregen en de hoeveelheid, is gemakkelijk te achterhalen, want hun zijn nu aan de macht. Dus als ze daarin geïnteresseerd waren, hadden ze het al gevonden. Of ze het rechtmatig of onrechtmatig hebben gekregen. Het kan nooit rechtmatig zijn, want je bent niet eens 4 jaar in het land. Nee, maar dat is voor mij punt 2. Ik heb het erover dat die mensen die hebben gestemd, die 100.000 mensen, niks van Suriname afweten. Maar hoe weet, is er ergens, zijn er cijfers? We hebben alleen maar gezien, er zijn cijfers. En waarop wachten die cijfers om Suriname te redden? Ik weet niet. Want daar hadden we nu een andere regering gehad. Diezelfde vraag heb ik ook. Die Benham-case ligt ook klaar als een klontje boter. Zijn er cijfers van die betak Sani Betja Haitian Kong? Zijn er cijfers? Kijk, zo'n discussie ben ik nooit. Maar ik zeggen, een discussie is voor 50 jaar lang. Het heeft geen zin om daarover te praten, omdat naast dat voetdesma opba, terwijl u saptak aan los op zo. Mi altijd mino loop go mee naar het kudde. Ik ben geen pingo. Toch? Kijk, mi tete mi wansani mine brief direct. Mi tem tegen you wansani inaf brief mi direct. Go verifiëren, je hebt je eigen verstand. Make auroko, go look if a kan klop of if ano kan klop. Mi ano gado. Van mi kate, gado zef nee tegen niks op sa. Toch? Dus van Libis makako tegen zo sa. Toch? Oké. Temi arki wan tori. Dan mi otek mi ay luku no wa omgeving van tori dati. Dan mi ook toekis wan kennis, same gebruik nanga same feiten, omstandigheden, nanga same leri, same famikansing. Pas dan mi katak, dit kan waar zijn. Of dit lijkt op een leugen. Maar bepaalde dingen zijn in mijn collega uit Jasso. Zie je gelijk dat het een leugen is? Dus ik wil me niet echt gaan storen aan zaken die ik al 50 jaar hoor. Ik wil nieuwe dingen horen. Hoe gaan we het anders doen? Heb je idee? Ik heb sowieso, bij idee is alvast een nieuwe mindset. Ik heb geen geld om andere dingen te doen. Ik heb alleen mijn mond. Ik ben verbaal sterk. Ik spreek 12 talen. Ik ben geen dom mens. Dus sowieso, en ik heb heel veel ervaring. En internationaal, ik loop al 73 landen.
sinds ik leef, toch? Dus ik heb sowieso een andere inzicht op het leven of andere ervaringen opgedaan, andere culturen meegemaakt. Dus sowieso kan ik een bijdrage leveren aan de nieuwe denkwijze van Surinamers. Maar politiek-wise of land hier ook, ik kan een bijdrage leveren. En het eerste wat ik kan is een nieuwe denkwijze inpompen. En op zijn minst 10 mensen en die 10 mensen zullen het dan verspreiden. Dat alleen kan ik doen. Zorgen moet je doen, niet maken. Zorg is persoonlijk. Onze jongste patiënten krijgen daarom bij de huisartsenspoedpost ook een persoonlijke behandeling. Onze artsen zijn zeer bekwaam in het opvangen en behandelen van uw kind. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg. Xyla-Care is natuurlijke self-care, geïnspireerd op de rijke kruidenkennis uit onder andere Suriname. Voor vrouwen die willen herstellen, ontspannen en in balans komen in elke fase van het vrouw zijn. Of je nu net bent bevallen, je cyclus wilt ondersteunen of gewoon goed voor jezelf wilt zorgen. Xyla-Care is er voor jou. Onze pure kokosolie is perfect voor de tere babyhuid en de verzorging van moeders. Onze theesoorten en vaginale stoomkruiden brengen rust, reiniging en herstel. Gun het jezelf. Of geef het liefdevol cadeau aan iemand die het verdient. Xyla-Care. Pure aandacht met de kracht van de natuur. Bezoek onze website op www.xyla.care en volg ons op Instagram en Facebook. Vaderland, Suriname is mijn vaderland, yeah. Vaderland, Suriname is mijn vaderland. Suriname is een heilig land, maar we doen wat we onheilig staan. www.kulturu.com for the generation then.